Cintura más. Eet smakelijk. Dankjewel. Ik vind het wel heel erg dat het zo vet is. Ja, ik eet zelf geen vis, dus ik heb geen idee hoe het is. Ja, het is wel lekker. En jij hebt al gegeten, hoor ik. Ja, vanochtend, maar ik heb een maagwand, dus ik kan niet zoveel eten. En je Ik was, zou wel willen, maar ja, ik wil gewoon 50 kilo. Hoeveel? 150 kilo. Wow. Zie ik er niet meer vanaf. Ja. Ja, ik heb wel foto's hoor. Dat ik hem wel laten zien. En hoe komt dat je zo dik was? Ja, vanaf mijn 3e jaar heb ik overgewicht. Dus ja, gewoon obesitas noemen ze dat, hè. En ja, vanaf mijn 3e jaar al. Zo. En hoe oud ben je nu? 22. En wanneer heb je je maagwand? 1 jaar. Een jaartje nu. Zelf echt gekozen van nu is het afgelopen. Ja, ik was eigenlijk al eerder begonnen met mijn 18e jaar, maar ja, toen kreeg ik weer een kindje ertussen. Dus toen ben ik eigenlijk, zeg maar, nou, ben ik eerst voor het kindje gegaan en daarna was er natuurlijk nog meer aangekomen. En toen dacht ik van, nou weet je wat, ik ga er gewoon mee verder. Ik was al heel ver en dus toen ben ik me weer gaan aanmelden bij het ziekenhuis en zo. En toen was het binnen een paar maanden was het geregeld. Ja, ik was... vorig jaar ben ik geopereerd, ja. Dus binnen een jaar was ik weer helemaal klaar om geopereerd te worden. Want het duurt heel lang. Er is een hele lange proces aan. En ze doen het ook allemaal niet zomaar. En, ja. En je wilde zelf echt? Ja, je wilde van die dat. Ja, ik kan het niet. Ja, ik kan het niet op eigen kracht. Nee. Dus dat is gewoon wat bewezen is. Vanaf mijn 3e jaar groeit het, dan groeit het. En diëtist naar diëtist, maar toch wel. Hoe ga je verder? Ja, en ik kon het niet. Een lijdensweg lijkt me dat ook. Ja, nou het lijden ervan is vooral dat je constant maar moet gaan opletten en het diëten en daar werd ik gek van. Ik ben alleenstaand, ja. En zodra het weekend is, dan gaan ze naar mijn moeder. Oh, dan heb je wat ruimte. Ja. Zo, En dan is is goed het geregeld. tijd voor mij. Nou, ja, goed geregeld. De oudste gaat wel om de 2 weken naar haar vader. En de jongste, ja, de vader en ik, ja, het is een beetje een on-off gedoe. En... Ja, want ja, inderdaad, als ik zo ben, was alleen thuis. Mueve la cintura. Maar dat kan helemaal niet. En ik ga ook gewoon nergens naartoe. Maar dat kan, ja. De ene keer ben ik in het weekend bij de vriendin. De andere keer ben ik alleen thuis. En niet ja, dat is gewoon.
loopt er al één. Ja, Waar er 2 één is, monden kunnen er voeden. ook Ja. 2. En ik ga ervoor. Ja. En ik ben ervoor gegaan. Ja, ik wist dat ik alleen zou zijn. Want Ja, dat bij is de toen al- verkondiging van de zwangerschap zei hij, nou, daar heb ik niet op gerekend. En nou ja, goed, ik ben er gewoon voor gegaan. Ik had zoiets van, ja, dat is mijn kind, hè. Ja. En ik zou het altijd zo doen, denk ik. De eerste heb ik bewust gekozen, ja, puur een tiener. Hè. Ik verloor mijn vader op mijn 14e. En ja, hij stierf letterlijk in mijn armen. Dus hij was heel lang ziek geweest. En vervolgens kwam dan het proces van, ja, ga je nog naar school? Wat doe je? Nou, ik wilde niet meer naar school en ik zag het allemaal niet meer zitten. En vervolgens hebben ze in juni aan mij verteld dat ik blijf zitten, omdat bij onvoldoende resultaten. Maar er was een alternatief. Ik zou naar het mbo kunnen en dan niveau 2. Nou ja, goed, ik vond het toch niet leuk op school. Dus ik dacht, nou ja, als ik naar mbo kan, dan doe ik dat wel. Maar goed, in juni ga je natuurlijk geen school meer kunnen vinden, hè, voor het volgend jaar. Dus daar kwam ik dus, dat ik zeg maar soort van op straat stond. Ik had geen school meer. En ja, dan ga je vervelen. Het was een grote vakantie. Vriendje ontmoet. En ja, zo ja, ging het september, begon de school. Nou ja, dan ging ik een paar weken naar een assessment. Dan ga je weer een paar weken daarheen. Maar ja, goed, dan sta je weer op straat. Puur verveling. En al mijn vriendinnen waren tienermoeder. En waarom Toch ik ook niet? wel. Ja. Toch ook wel om je heen. En zag je dat dat goed ging dan? Nee, niet echt. Maar ik had een vriend op dat moment. En ik had iets van, ja, hij is wel goed. En hij was ook goed hoor, geen probleem met hem. Maar vervolgens raak ik zwanger. En heb ik nooit verder gedacht dan die zwangerschap. Eerlijk gezegd, ik kon niet eens geloven dat het echt kon. Maar goed, ik was net 15, 16 jaar. En toen was ik inderdaad zwanger. En ja, dan ga je naar je moeder. Dan weet je niet meer wat je moet doen. En toen ik bij mijn moeder was, toen zei mijn moeder, nou ja, dan is het abortus of trouwen. Toen zei ik, wat? Heb ik zo lang gedaan om zwanger te raken? Moet ik het gaan weghalen? En dat wilde ik niet. En toen besloten we om te gaan trouwen. Voor de voogdij. Ja, gescheiden moeder. Ja. Ja. En toen voor de voogdij en al dat soort dingen. Dat was heel belangrijk. Nou, ik had totaal geen verstand. Totaal geen idee waar het over ging. Ik wist dat ik ja moest zeggen en daar ging het klaar. Ja, hij is echt lekker, hè? Hij is zoet. Ja, wij doen het zelf, ja. Die samba. Ja, hij is zoet. Ja, dat was heerlijk. Erg lekker, ja. Heerlijk was het. Ja. Ja, dus, nou ja, goed, we waren getrouwd. Hij vond het ook allemaal best, maar hij was 27 toen. En ik was 16, dus ja, we schelen een hoop. En nou, alles ging goed. Hij had een baan. We kregen een huis. Ik was natuurlijk volwassen voor de wet, dus daar was allemaal geen poespas bij. Er kwam geen jeugdzorg bij kijken, heb ik ook nooit meer gehad. En nou ja, goed, na 4 dagen puffen, 3 weken over tijd. Ik heb trouwens wel foto's bij me. Oh, ja, dat is wel leuk vinden. Kwam de baby, een gezonde dochter met een keizersnee.